Oh, is het hier al lang niet? Kom gewoon voor dat stuk van op de plank. Ja, wat gezellig. Wat leuk. Heb je hier ooit stuk over vergeten? Nee. Nou, ze hebben mij gezegd dat het gaat over een herberg in het plaatsje Krimpen aan de Kronkel. Nou, ik heb het opgezocht op de kaart, maar ik ken het niet vinden. Maar ze hebben mij gezegd dat er niet veel mee te doen is. En dat zou komen door die grote knal. Een of andere ontploffing uit het verleden. Het is een stuk in veerbedrijven en na het tweede bedrijf is er pauze. En tussen het eerste en het tweede in, daar gaat er nog even tijd in zitten. Dus ik hoop dat je nu allemaal uw telefoons hebt uitgezet. Want als die afgaan, dan raken die spelers ganse kluts kwijt. En vergeten ze hun tekst. En wie raken dan de draad kwijt. En ving dat draad die maar weer is. Maar ja, ik heb nu genoeg gekletst. Ik wens je heel veel plezier. Krijn slag weer. Wieso? De logwerk. Ik ook. Doe. Doe werks. Ik werk, joh. Ik heb het er wel niet druk met, maar ik werk wel. Jo. Doe nums dat werken. Wat ze doen en ik veel moeten maar eens ruilen. Geen stegens naar de kusjes. Dat kunnen die besten toch niet aandoen, Stien? En dan ga ik wel eens achter die bar. Ja, kijk, dat kunnen we onze klantje wel niet aandoen. Kleintje. Verwacht ze die dan, hè? Nee, maar we moeten wel overblijven, hè, Stien. De wets waarom? Hier, joh. Er zou zomaar nog iemand kunnen komen aanlopen. En dan, Stien, wat zeurt ze nu toch? Het is toch prachtig weer? Loop de wagens op en de kiksen naar het oosten. En wat zie ik dan? Dat er een heel zwaar bu hing. Oh, dat kijk ik wel even niet. Nee, doe stops lever het kop in het zandje. Ja, beter de kop in het zand als in de prats. Zoals die kusjes van dich. Du wilst mich wel altijd heel snel naar het oude moer hebben, hè? Stien, ik niet. Met die kusjes. Die verlangen nodig. En boer Freek nog veel meer. Wie is het trouwens met de oude fantas? Och, dat is nog even breurig als zien mis. Ja, Stien, de mis een vrouw. Gadverdamme, Krijn. Man, de mens is 80. Ja, nou en, zo iemand heeft ook zijn behoeftes. Ach, daar heb je nog eens die kusjes. Hè? Du meent dat dit... Ja, nee. Oh, nee toch? Dat bedoel ik natuurlijk niet. Oh. Hij knuppelt de kusjes wel. Ja, daarvan beweert het dat ze beter doen groeien. Nou, het enige wat ze beter doen is schieten. En die mes mag ik natuurlijk weer opruimen. En weet je wat er wilt wat ik moet doen met zijn kippen? Ik moet zijn kippen kittelen. Kippen kittelen. Daarvan beweert het dat ze meer eieren doen leggen. Kippen kittelen. Nou, nu weet buurman toch wel helemaal in de kokelende kop, zeg. Nou, daar ken je anders nog een van. Is er nu nog of is er nu weer? Hij is er nog. Het is de gans niet weg geweest, Stien. En ik geef de gans niet meer rondjes, zoals net nog. Rondjes geven? Ja. En wem dan? Stien, de Zuiddinger die weer niet zien. Dat zijn twee tweelingbroers. Ach ja, de Bram. Die grote knal is er nooit echt te boven gekomen.
Die grote knal, joh, wordt inderdaad heel erg. En die is alleen voor hem. Maar dat is nog geen rij om geen klap meer uit te voeren. Moest ze horen, Stien. Hij heeft al eens een deel van zijn rekening betaald. Weet de überhaupt wat er hier op de lat is, Sean? Moest ze horen, hè. Dan kunnen we de boer... Nee, toen moest nog meegloesteren. Dan komt bij de bakker en dan zegt de bakker, meneer de boer, mag ik... Wat dus te noemen? Ik kan tegen dit. Ja, ik hoor dich wel. Oh ja, nou wat heb ik dan tegen dit gezegd? Stien, je kunt alles tegen mij zeggen. Maar van mijn trommelbissen aan, er zitten ook moppen in. Er zijn eens een paar ganse oude bij. Hoe zijn die antiek? Ja. Heb je toch een besef van, dik verzameld niet. Zo wat ik verzamel. Hier, onbetaalde rekeningen. Die verzamel ik. Die zijn niet zeldzaam. Worden ze maar zeldzaam, maar nee, veel hebben er stapels van. En doe ik ze regalen steeds om. Wat? Doe maak ze nog in de enveloppen open. Ja, dat is dicht toch al? Je moet snel gaat gaan gebeuren. Wie gebeurt toch nooit, schat? Niks, met tegen scharrelsnee te kallen. Dadelijk moet Vrije de Boer gaan verkopen. Wil ze dat soms? Wij zouden dit doen willen kopen hier. Krijn, zo kent het toch niet langer doorgaan? De brouwerie levert gaarhoeds niks meer. En de deurwaarder is geen genoemd. En de telefoon is dood. En de deur kent niet eens meer op slot. Als onze pap dit toch nog allemaal zo met moeten maken. Hè? Och ja, dat is een papje. Sinds 1880 is de kromme kronkel in ons bezit. En dan heeft hij altijd nog een kromme de Deens uitgemaakt. En die vroeger lagen altijd de vrije reizigers te slopen. En het café waar het kloppend hart van krempen aan de kronkel. Dat klopt. Ja, nou, en hoe klopt het niet meer? Dat klopt. Ja, krempen. Nou, de grote knal is al het jongvolk weggetrokken. En de oude liggen voor de televisie. Maar in de kromma, die gaat niet bij de pakken neerzitten. Nee, heb ze ons contact opgenomen met het Kremper toneel. Misschien willen die hier wel komen repeteren. Och Stien, die ganse vereniging bestaat alleen uit de voorzitter. Misschien de voetbalvereniging Krimpen Verhoed voor de vergaderingen te komen doen. Krimpen voor uit, jij alleen maar achteruit. Ach man, echt. Ik start een dartclub op. Oh, ik weet nog het beters. Laten jullie hier komen klaverjassen. Klaverjassen? Ja. Minste heb ik minstens 4 maanden nodig. Waar is die zo gauw vandaan? Oh, weet ze, ik neem straks als ik terugkom van het oude moer, neem ik wel 4 kusjes met. Oh nee, 3 hoef ik ze maar mee te nemen, want 1 varken zit hij al. Nee. Nee? Nee, dat krijg ik niks meer. Ja, maar Bram is een vriend van mij. Ik krijg jouw beste vriend shut nog eens in. Kom. De heurs wat Stien zei, Bram. Alle ene klare kronkel nog om het af te leren. Nee, Bram, eerst betalen. Heb je enig idee wie veel stoel hier nog hebt staan? Staan? Ja, kijk hier staat er 1, 2. En ik zit hier bijzonder goed. Ja. Nog 244 euro. Dat is niet menselijk. En 30 cent. Oh. Hier. 20. Weet dat het thuis geworden is? Hoi, hoi. 30. Zo, krijg je. Nog 244 euro. En dan wordt hij weer pas gek gezonken. Voor niks kijkt de zon op, Bram. Maar ik ken een mop. Nee. Het mop? Ja, 1 voor 10 verzameling. En die ik nog niet, hoor. Het is er nu. Oh, haha, is het een Kent nu ze mop? ja, joh, kent ze die mop van de boer die de computer ging kopen? Ja, zo te horen is dat een echte nu, joh. Ja, nog een drupje vertel ik ze. Steen, Bram, wie dek heb ik dit dan al niet gezegd? Ik wil geen nu moppen. Ik verzamel oude moppen. Alleen echte oude moppen. Ja, maar en die verzamel ik dan. Hè. Dus die van de boer die de computer ging kopen.
En wie de verkoper hem vroeg van, zeg, moet er een zeer met een draadloze moes? En wie de broer toen zag van... Die hoef ik niet. Nou, dat zag er niet. De boer de vroeg. De boer die vroeg of er bij die draadloze moes ook een draadloze katkoes kregen. Oh, zo snapt u ze had stien. Nee, natuurlijk snapte ik die niet, maar die had de kloes ook natuurlijk al van heel wiet af. Oh. Zeg, als ze nog eens denkt terug te komen, neemt ze dan een schaar met. Hoi je. Oh, wat een liturgie vandaag, hè? Hoor je dan? Ja, Stien, hup voor de stamgast, jeugd tegen weg. Zo'n gast bij zijn lever kwijt als riek. Hoi. Hé ja. Ja, hè? Zeg, brouw, een kringel. Ja. Ik ken er nog een oude mop. Dan komt die oude mop bij de kapper. Nu zet die hier de kapper. En wat moet het zijn? Knippen. Daar zit die oude mop. Alleen maar scheren. En dat wordt het. Die snapt ze niet. Ja, ik zag dat die mom in mijn baard had. Ja. Hoe snapt ze waar, Stien? Tuurlijk snap ik die. Een drupje zit er nog helemaal niet in, hè? Nee, dat heb ze goed in de gaten. Ja. Hoe snapt ze wel? Ja, Maar lachen hoofd ze niet, hè? die mop, die snap ik wel, joh. Maar ik snap dich niet. Heb je toen nog niks anders te doen dan hier de ganse dag het rondje hangen? Ik heb al wat anders te doen, maar niks leukers. Stien komen, denk toch maar eens over na. Hoor je dat? Hoi je. Wat bedoelt hij met niks leukers? Niks leukers als dan ik, Stien. Ik heb iets speciaal voor dich. Snap zich dat dan niet? Wil zich zeggen, tot bramboterbloem. Speciaal voor mij, Kumpie. Jazeker. Is dat nou zo'n stom idee dat er als een man een sigaret voor mij vult? Nee, maar voor die mop, hè, met de baard, weet je, dat die mop met de baard bij de kapper komt. Allee, maar heel even serieus zijn, Krijn. Ja, ik ben serieus, hè. Ja, Bram, wat daar eens gaat tegen dich gezegd over Micha? Echt waar? Ja, wat heeft er dan gezegd? Nou, dat er liggen een vieze overal een lekker privet. Echt waar? Heeft er dat gezegd? Een lekker prie. Oh. Ja, en dat er vlinders in zijn boek kreeg wat er dik zuurt. Vlinders in de boek. Ja. Oh. Dat is net een dichter. Die boterbloemen, die waren vroeger stinkend riek, toch? Ja, stinkend riek. Maar ja, toen de steenfabriek er nog in ging. Die grote knal. Och. Ja. En nu hebben ze geen nagel meer om mijn kont te kratsen. En dan te bedenken, hè, Stien, dat vroeger half krimpen wie de boterbloemen in dienst was. Ja, toen brak de krimboot en nu is er nog maar één boterbloem over. Bramboterbloem. Oh. Sta nu. Ik ga maar eens naar het oude moer. Ik ga die kuusjes eens verzorgen. Dat brengt de mensen nog het geld in de la. Ja. Hoi je na. Hoi. Zeg, Krijn. En een kleint. En een klein? Ja. Waar biedt je die best door, na? Ja, ik zal het proberen. Goedemiddag. Of wil ze er hier blijven? Nee, doe de groeten aan de kuusjes en geef ze allemaal in de knuffel. Hoi je. Hoi. Guusjes. Oh, dat was Tien, mijn zuster. Die gaat nou werk, mevrouw. En die heet Guusjes knuffelen. Ja, waarom niet? Die beste zit toch om op te vreten. Nou, dat is een staartje van echte dierenliefde. Daar moet je me dadelijk veel meer over vertellen. Hè? Maar eerst, hier zit open. Ja, dat looscadeau. Ja, op het bord. Ja, dat klopt. Normaal stuit er wegens omstandigheden geopend. Maar normaal
Normaal stuit er wegens omstandigheden gesloten. Dat klopt. Ja, kijk mevrouw, we zijn de sleutel kwijt, dus we moeten wel open blijven. Oh, weer even geluk. Weer? Ja, ik maak met 2 vriendinnen een tocht. En moest er echt niet meer horen. Och, je weet wel wie die dames zijn, hè? Ja, nou eigenlijk niet. Nee? Nee. Nou, we kennen ons van vroeger. En we zien ons nu nog maar 1 keer per jaar, meneer. En wat die vrouwelijk dan te vertellen hebben, hè? Kalle. Oh, Ja, dat was er echt niet meer horen. Nee. En toen zagen we die bui daar hangen. Oh, Ja. maar gelukkig zagen we ook Eugen Herberg. Ja. Oh, het woordje herberg, wat nostalgisch. Oh, ja. Maar ik zal ze even roepen, hè? Ja, en de fietsen kent je kwijt ook door het shopje hier, direct naar de deur. Fietsen? Ja, maar meneer, we zijn het met de fiets. We maken een kanoetocht. Ja, dat is een kano toch? Toch niet over de kronkel. De konkel? Het dat water zo, hè? Ja, mevrouw, je zit echt de weg kwijt. Hier is het, krimpen aan de kronkel. Krimpen aan de kronkel. Een plaats met 10 namen stuit was mij helemaal niet bij ons op de kaart. Ja, mevrouw, we zullen er maar op staan horen, maar precies in de val. We staan op alle kaarten, maar altijd zus netjes in de val. Ja, mevrouwtje, zei die net zo goed, krimpen in de val kunnen nemen. Zeg maar, de toeristen, die weten nu hier toch wel te vinden ermee gaan. Toeristen, wat moeten die hier? Ja, maar het is hier toch prachtig? Hier? Jazeker, het is hier geweldig. Oh, schoon. Prachtig. Geweldig. Gewoon. Ze waren het gisteren, ze waren het eergisteren. Jammer eigenlijk. Ja, al die vruiken. Ook de kronkel in de kop, hè. Ze kanoën op de kronkel, zeg. Jongen. Kijk, dat we nu dat vroeger deden, hè. Nu komen trouwens de Batavieren, die komen de Rijn afzakken. In uitgeholde boomstammen. Ja, dat moesten ze wel zo doen, want dat staat zo in de geschiedenisboekjes. En dan doet men dat zo. Maar om wie op vandaag de kronkel te komen afzakken? Nee. Och, dan willen die misschien dadelijk gewoon nog gaan drinken ook. Zo we die willen. Koffie of thee. Oh, dan willen ze nog gaan eten. Haha, waar is die nu, Marie? Dames, dit is het dus. Onze herberg. Goeiedag. Wegens omstandigheden geopend. Ja, ze zijn de sleutel kwijt, is dat niet enig? Nou. Ik hou me in een herberg altijd gans anders voorgesteld. En dan is dit de wacht? Krijn is de naam, mevrouw. Wie? Krijn Kromme. Oh, wat een leuke nostalgische naam. Dank u. Zoek ik maar een plaatsje goed, dames. Hier dan maar. Wat een het toch waar dat, hè? Ik voel alle spieren in mijn lief. Zo'n dag met het lief bezig zijn, oh lekker. En zo'n dag oud ben je, daar krijg je energie van. En dat heb ik nu juist nodig. Nog helemaal met het boek bezig, Peter. Ja, nog Ik wil dat het een boek wordt dat antwoord geeft. Lily zettig van dat gefladder, dat leidt me toch zo af. Hoe heb je gedurven? Hoe is dat 10 jaar over hebt? De boek. Ja, kijk, het is ook een moeilijk onderwerp. Het is de bedoeling dat een boek antwoord geeft op vragen over het verband tussen de ontwikkeling van de hypothalamus, de seksuele oriëntatie en het stresshormoon cortisol. Lili zettig. Hoe moet ik niet zetten? Hier is er geen stoel voor me. Dames. Ja, momentje, Geer. Maar ja, ik heb jou alle tijd. Kijk, Ellen, wat ik ontdekt heb is dat niet alleen pheromonen zorgen voor de seksuele oriëntatie, maar dat ook de vorm van de hypothalamus verantwoordelijk is voor de doorstroming van... Zo is het maar net. Wie is het maar net? De doorstroming. Weet gezegd, die duidt het hem. Wie kronkeliger, wie gekker. Wat doelt je erop? Nou, ik zal het even uitleggen. Mevrouw, ik kan het even stoppen. Nou, zo. Dames. Wie meer de hersens kronkelen,
wie meer de binnenbochten aanslippen. En wat gebeurt er met de buitenbochten? Die werden alsmaar ruimer en ruimer en ruimer. Met als gevolg die gedachten vliegen uit de bocht. Ja, tenminste natuurlijk meer als één kronkel. Dus het ligt er maar aan uit welke bocht dat ze vliegt. Tja, dametjes, de ene kronkel is de andere niet, hè? En wat mag het weer zijn? Wat kan je ons aanbevelen? Nou, ik zou zeggen, een tasje koffie voor de dames. Ja. Alleen, de filterzakjes die zijn op. Of dan een thee. De theezakjes zijn op. Zeg, is er hier een plaatselijke specialiteit die we eigenlijk geproefd moeten hebben? Tja, een plaatselijke specialiteit. Tja. Is die er? Klare kronkel natuurlijk, dames. Maar klinkt wie een pasta. Nee, mevrouw, dat is een borrel. Wat een leuke naam voor een borrel. De klare kronkel. Ja. Wie komt de kronkel zo klaar? Nou, Ja. dat is ook heel leuk. Ik zal het doen tegen. Ik ga van opstomen voor. Nou. Zo. Nou. Kijk. De klare kronkel, dat is dat stuk van de kronkel waar het water al eeuwenlang stilstaat. Daar op die plaats. Alle prats is er op de boom gezakt en het water is er kraakhelder. En dat drink je dan, hè? Nee, mevrouw. Dat is onze borrel nou vernoemd. Ik stok het zelf. Ja, mijn familie dan. Ja. Al eeuwenlang. Gaat over van vader op zoon. Zo. Doe ik maar eens de klare kronkel. Hele klare Ja, kronkels. ik ook, want ik ben wel Hele reuze klare benieuwd. kronkels. En geen mevrouw. Ja, als er dan ook een stoel bij kan krijgen. En een stoel? Ja, zo'n ding met 4 punt. Waar een meug immers het achterwerk op kan parkeren. Mevrouw, dat is nu net het probleem. Er wordt een stoel. Ja, haal hem dan. Maar er is de veer de poort van afgebroken. Je kent hier ook wel gebruik van maken. Bram is er toch net even niet. Bram. Ja, de laatste boterbloem is even weg. Oh, die warmte, die hink je nog. Zet ik toch maar, mevrouw. Hè? 3 klare kronkels voor de dames. Ach, kom op, Meta. Er is toch niks tegen het restwarmte van Bram? Nou, ik ben niet gediend van enige restwarmte. Van wie dan ook. Zit ze goed, Meta? Nee, Ik wil er met die douchen nu aan. nee, laat maar. Van deze positie heb ik tenminste nog het overzicht. Zeg, Meta, wat je man net zag, hè? Welke man? Ik heb het niet tegen dich, ik heb het tegen Meta. Wat hij man net zag, hè, over die kronkels in die hersens. Ja. Vond dat nu heel slim? Of vond dat heel dom? Wat denk je zelf? Ik vond het nogal verrassend. De ene kronkel is de andere niet. Café-kal, maar wel amusant. Ah, kijk aan als drankjes. Ja, 3 klare kronkels voor de dames. Alsjeblieft. Zo. Ja. Oh, je wil even de kaart zien. Oh ja, ik heb al honger. Ach, je hebt altijd honger. Ja, maar zie, nee, hoor eens een keer. Met mijn man in Moldavië. Lidie weet alweer over die mannen, meid. Meneer, voor jij de kaart gezien? De kaart. Ja, die hoor ik eens één hebben, joh. Momentje, dames. In Moldavië. Met mijn mannen. Wandelen. Want dan zuigt het tenslotte het meeste. En de auto brengen wij eens maar alleen maar het eten vandoor. Ja, lulkoek bijvoorbeeld. Nee, dat kunt me alleen een dienkring voor. 1-0 voor Lidie. Zeg, en de recepten, hè. De recepten, die nemen we ons ook immer met. Er is geen wijnje hier opgeleverd. Zo hebben we weer het Moldavisch gebak op de markt gebracht. En de Turkse schapenborst. In Proeme Geneve. Zeg, je hebt van u al eens geprobeerd. Ja, ik niet, maar we hebben zo het eerste slukje genomen.
Ja, Lidie, du bent als een specialist op het gebied van streekgebonden producten natuurlijk. Wat hè? Du bent er niet helemaal bij, ja, geloof ik. Zeg. Zou ze jou kunnen overnachten? Mensen boeken voor de zomervakantie. Nou, Moldavië en Turkije, nu is het nog krimpen aan de Congo. De ideale reisbestemming voor de reiziger die al overal geweest is. Proost, vrouw. Zoontje. Dat is echt niet mis. Je zit niks gewend. Lekker. Nee, komt dat voor. Dit is verdorie. Puur en alcohol. Nee, het is gewoon een kwestie van wennen. Ik krijg er eens warm hier. Dat spul dat trekt ik al die kronkels goed in de arm. Als het mijn hersens maar niet oplossen. Dat zal ik nog wel eens Het even gedoe, dames, maar kijk eens hier. De kaart. Zo. Ja. Kijk. Ziet je? Daar ligt krimpen. Precies in de val. En dit, dat is de kronkel. Dat is een zijrivier van een zijrivier waar de Maas opkomt. Meneer, we wilden eigenlijk gaan te eten bestellen. Te eten? Ja, je weet wel. Voedsel tot de genummer. Ja, want wie we om de kaart vroegen, meenden we eigenlijk de lunchkaart. Maar die zal het gewoon niet hebben, hè. Maar we kunnen ze ook zo vertellen wat de mogelijkheden zijn. Heb je een plat du jour? Ja, ze bedoelde een dagen. Ja, ik weet wel wat een plat de jour is, maar dat zal wel een kwestie van geduld worden, dames. Dat hebben we. Veel geduld. Als het dan maar een streekgerecht is. Ja. En als dat streekgerecht dan maar niet van rechtstreeks tussen je tand vandaan komt. Tja, een streekgerecht dus voor de dames. Zal ik u dan eerst nog maar eens een klare kronkel geven van het hoes? Ja. Laten we nog maar eens proberen. Zo, alstublieft. Zeg, ik wil echt zeggen, dit is Ellen, hè? Ellen. En Ellen die heeft een koemelkallergie. Oei. Ja. En het is een goed te weten, Meta, dit is Meta. Meta is vegetarisch. Ja. En ik zelf, ik neem helemaal geen zoete kromme vet tot niks. Want ik wil onder de 400 calorieën blijven. Maar voor de vader vinden we alles goed. En weetjes. Ja. Wat zou het gewoon willen voorzetten, meneer? Tja, ik zou zeggen, ja, wie heet er nog weer? Een inkupperke, dames. Een inkupperke. Ja. Wat leuk. Wat is een inkupperke? Geen idee, het zal wel dames. Dat is eigenlijk helemaal niet zoveel bezungers hoor. Dat zijn gewoon 2 sneeën weg met een dikke laag romboter. Geen romboter. Oei, goed. Ook goed. Dan met een paar lap shake. Geen schenk. Ja, kies kan ook. Geen kies, sorry. Ja, geen shake, geen kies, geen boter. Ja, dan blijven alleen een paar gebakken eieren over. Ja, maar dat is een oetjemieter. Ja, mevrouw, dat het hier anders. Oetsmieter van zo grof klinken dat het zo gaat van, die gaat voor onder de naast in vrijgelen en afhouden. En een oetsmieter, dat klinkt toch veel vriendelijker. Hoi. Hoi. De hund steven gewoon wel buurt. Zo. Kom, ik heb nog geen tijd. Hoi. Wat? De drie dames. CV, wat? Boter, eier. Momentje. De kano wat die moet gesteken. Leest er van de dames? Ja, dat hebben we weer gehuurd. We maken ieder jaar een tochtje, hè? Oh joh, zeker. En dat kanovaren, is dat lastig? Vroeger hebben we weer heel veel gekano'd, hè? We zaten op dezelfde kanovereniging, hè?
Zeker, en moest ze dan kunnen zwemmen? Oh, nee. Hoe is dat? Oh, nee. Nee, per se. Maar ze was heel leuk. Ja, maar weet ze wat het is? Ja. Ik kan niet zwemmen. Met zwammen, jij doet dat te beter af. Nee, toch, dat zeker niet. Ik heb het. We zo net op de muntje gevallen, hè? Zeg maar, hoe de kanen er toch liggen. Je durft het ons niet te vragen. Leert jij maar eens eerst zwemmen, meneer. Bram is daarna. Ja, nou zeg. Ik word er al bang voor. Ik ben er met eierheer. Daar gaan de inkijkjes. Nee, mevrouw, ik weet wat wat. Bram, Ja, Stien wil ik op het oude moer. ja, Ze doen ze even herlaps ja, en dan vroeg ze of ze ik een doos eier met geeft. ja. Wilt ze dat doen? Nee. Nee! Nee, dan zult ze zien dat ik die bui op een prie kreeg. En daar ben ik, zie je, dus 50 gezellig 3 dames. Wat een wilde! Ja, maar Bram, op het oude moer treft ze Stien. Oh, die zin ik morgen vroeg ook wel weer. Maar die dames die niet, want een bui, die blijft niet zo lang hangen. Hè. Oh, maar waarom geeft ze zelf niet? Verdorie. Ja, ik heb gasten. Och, daar zorg ik voor. Nou, kent zich dat wel? Wat twee kromme kent, dat kent Bram Botterbloem zeker. Zo, nu ga ik maar gauw, dat is zo gauw terug. Wat verdorie. Ja. Nou, ga je. Zeg, zal ik u nog eens inschudden? Want dat is dat gaat doeren, hè, want dat loopt een 7 sloten tegelijk, jongen. Hoppala. Ik geef dat terug wat smaak, hè. Maar niet, rustig aan, hè. Hopsakee. Ja. Hallo, zit hier van hier? Zit hier van hier? Ik ben niet geboren, ja, beste van hier. Oh, en hier heb ik boterbloemetje. Nee, dames, luister. We weerstammen uit een oud hugenotengeslacht. De Boode Bolognes. Maar ja, dat woord hier in Krumpen aan de kronkel en gauw boterbloem. En sindsdien zijn de boterbloempjes nimmer weg te denken uit Krumpen aan de kronkel. Want kijk maar, daar zitten mijn 2 broers. Hoe? Ja, hier aan de bar. Timon en Simon. Ja, ze liegen een beetje verlegen en ze zeggen onhandig. 2 krukken, zoals ze kunnen zeggen. Maar die zie gek op folie, hè. Kijk, dat is een familietrekje, hè. Ik zal u nog eens erin schutten, hè. Hopla. Komen de zusters boterbloem, komen die ook hier? Zusters heb ik niet. Die worden bij de boterbloemen niet geboren. Oh, maar dat is bijzonder. Maar we zijn ook uniek, hè. Nee, zo bijzonder is dat niet. Kijk wat bien, overmaat testosteron. Wordt de mannelijke genderidentiteit al in de baarmoeder, in de hersenen van de vrucht vastgelegd. Meneer, moest er maar niet naar meten, hè? Want die kreeg het verder om zich de schedel te lichten, hè? Zich die hersenstroet te halen, die op sterk water te zetten tot nader onderzoek. Oh, beleefd meidje. Mijn hersens, die storen jaren daar op sterk water. Mijn kronkels, die soppen in de klorenkronken. Zot hier met hem, namens de ganse familie, de Boede Bolognes. Hop. Zo. Mogen ik Bram zeggen? De hoesbram, zeg je. Even Lydia. Ja. En dat is Ellen. En hier, die met die kronkels in de kop, hè? Dat is Meta. Welkom dames. In Krumpen aan de kronkel. Ja, zo vullen we ons ook, hè, dames. Ja.
Zeg, Bram. Maar ik ben zeer geïnteresseerd in folklorische gedrogen. Ik ben ook geïnteresseerd, maar ik ben geïnteresseerd in solitaire gedrogen. Is hier ook ergens een toilet? Maar mevrouw, je verwacht die toilet, hè? Ja, doet je het hier rechtstreeks in de krant? Nee, Loes. Je gaat die deur door, hè? Dan kom je in de keuken. En dan komt bij deze ook een deur. En dan gaat je ook door weer door die deur. En dan kom je in de bierkeuken. En er is weer een deur. En dan gaat je ook naar boven. En dan kom je op het binnenplaatsje. En daar staat een fijn houten huisje. Met een deur in. Met een hert in. En daar gaat je naar binnen. Oh, enig. Jo, let wel op aan het huisje kunt er vanaf zien. Maar dan trek je rug je boeks aan. Je gaat boven dat lok staan. Dan zit je een seriaal in dat lok. En dan pak je van die gezette met ik wimpen naar voren en dan veeg je een seriaal die botsen me aan. En dan pak je er nummer water en dan kiepert je in dat lok. Oh, enig een echte plicht. Hoe is je die het stellen? Nou, we kunnen wel samen gaan. Dan kunnen we met elkaar op de hoekje staan. Omdat? Dat huisje zag toch dat kapot wordt. Meta, Meta, geen zoog met. Nee, ik wacht wel een beetje verslagen. Bram, nee, dat weg gewoon, hè. Want ik wil nog heel veel van dich weten. Nee, ik ga nog lang niet weg. Nou, wat is jij voor Meta? Hoppa. Gij zult wel denken. Du zult wel denken. Ik? Nee, ik, maar du zult wel denken. Wat een bijzonder griepje vrouwlie is dat toch? Wat kunnen 3 zo'n verschillende types nu met één gemeen hebben? Loester, dit lust je alle 3, hè? En kanovaren, dat doen we ook alle 3 heel keer. Maar daar hield het wel zo'n beetje met op. Kijk, die Ellen en Lydia, die zijn niet altijd, die zijn zo... Zo gewoontjes, maar. Die zijn niet altijd even eerlijk. Ik houd het nog juist 1 dag met ze vol. Oh, zo. En sorry ja, dat is straks een snippet idee. Oh, zo'n rancune. Meta wordt gluigen. Meta. Meta Miedema. Oh, Meta Miedema. Oh ja, Miedema. Hoe deed me de naam toch aan denken? Hoe aan? Och, aan stille meren. Oh, met diepe gronden, joh. Nou, dan vergis je rug wel eens. Want dit meer is niet altijd zo stil. Soms dan... Oh, dat geloof ik wel, hè. Maar met een speciaal... Wat een onbeschoftheid hier. Wat is dat dan? Ja, dat zou je toen niet weten, Bram Boterbloem. Je moest in hein toehouden. Wacht eens even. Zeker weer van u 2 hoor dat hier. Nee, geen samen voor mijn broers. Zeker de eindtoes, hè. Nou, bless me please. Dat is de leefspreuk van onze familie. Zo. Maar dat is nemens. Simon en Simon, zet hier eens weg. Kom. Ja, maar dat is nemens. Jawel, kijk maar. Maar misschien heb je toen een tijdelijke uitval van het achterste gedeelte van de hersenschots. Wat? Ja, zolang als een klein hersens niet aangetast zit door Korsakoff, moet je niet ongerust worden. Zo, en nu 2, kom hier en supplakee, gaat hier eens een beetje afkeulen. Zo, ja, hé, kom de boerenbron, je ziet het van zoeken. Kom op, voor de buiken geven. Hoppala, weg. Hoi je aan. Zo, van die hebben we geen last meer. Dank je. Ja, hoor.
kennen van je? Ja. Wat is Lidie? Ja. Die doos, die zit nog steeds op de doos. Wat? Ja, die wilde er niet meer vanaf, maar morgen nog een best. Met alle soorten van genoeg, hoor. Wat? Die wil er niet meer vanaf. Die moet er vanaf. Pas op met de struikkast, zet het eraf een beetje naar deze kant. Wat mensen, wat die daar zit te doen? En dat wil ik graag ook niet weten, man. Die zit natuurlijk op de dooi gemaakt. Dat streekje zet je te lezen. Wie hadden dat plaatselijke suffertje nog alweer? Och ja, joh, die krimpen naar boven, joh. Juist, en die meent dat stoer bloed kiets thuis. Maar ik regel dat wel weer. Dadelijk komen de Timon en de Simon en de... Wat een stieren stiep, zeg. Zie dat nou echt vriendinnen van dich? Du bent zo anders. Loester, 1 dag per jaar ken ik je met die vrouw die uitrouwt. Ja, de glaas is alweer leeg, hè. Allen wordt gelukkig, hè. Allen de Leeuw. Ja, ja, goedendag. Zeg even over dat waard hier, ja? Ja, Krijn Kromming. Ja. Denk ze dat hij dat ook hier wilt verkopen? Wilst du de kromme kronkel kopen? Wil ze hem echt kopen? Loester, ik heb grotere toeristische trekpleisters gedaan. Florida, de Spaanse Costa's, Corsica, weet ik het allemaal. En in dat rieke heurt de krumpen en de kronkelkoes? Ja, Wat zou ze hier put willen zetten, moet denk aan? dat ga ik je natuurlijk niet vertellen. Allen, kom zien, ik ben nog te koop. Waarom zou ik niet willen investeren? Luister, ik ben mijn gewicht in goud weer. Als tu hier de kromme kronkel wilt kopen, hè, dan krijg je dat kan ik komen. En die andere gewoon nog. Want ik ben een heel invloedrijk persoon hier in dat dorpje. En als ik dat dorpje nog eens mijn schurkarren in stelling breng, dan wil ze het niet weten. Dat is echt dat komt de laatste cirkel. De idioot hier de eerste 6 shots in de druk inhoudt om vervolgens de 7e in te fietsen. Dat is toch een kusje de weg over. En daar ging ik. Maar de helft van de eieren zit op vakantie. Steve, onze toch niet best. De dames willen alle keer een inkoppertje. Weet ze wat zoeken mee? Geen schrieken, geen krommen. En een hoedschmieter. Ja. De eieren zijn voor de witte gans, maar ik... Ach toch, programma. Hier zit het, hè. Boterbloem is open. Kun ze eindelijk eens betalen? Dat zal kennis gemaakt met het plaatselijke zonnestraat. Wat had ik gezegd? Dat wil donderen. En meneer Kromme? Ja, sorry voor die inkoppertjes. Maar misschien wel een opkikkertje. Ik wou het eigenlijk het vragen, meneer Kromme. Dit hield vandaag niet meer op. Dit hield niet meer op, meneer Kromme. Ja, Krijn. Een trein. Ik wil voor vannacht een kamertje. Wat is dat? Stier? Nou, vragen en gedonder. Ik wil de kamerboek stier. Niks als vragen en gedonder. Ik ben We kunnen toch wel een kamer vrij maken? Ja. Mevrouw is koud te beneden. Ik ken die kamer veel op de zin ervoor. Ja. Fantastisch. Ja, die is wel een beetje klein, maar voor u alleen zou ik zeggen, ja. Wat een avontuur. Wie, wat een avontuur, wat weer. Zo komt er een noordje weg. Oh, ik weet het weg. Ik heb hier een kamer voor ik voor vanavond. En ook geen voor mij. Wat zag die dames gepraten? Dat is toch een kamer vrij? Oh, wacht even. Je zag juist dat dat een ganse kleine kamer is. Ja, maar dat moet lukken. Krijn, dus doe die vrouw die al in dat kamertje. Natuurlijk. Oh nee, dat is gemakkelijk. Maar dan stuurt maar de ene twijfelaar. Ja, wat is het probleem? Die dames kopen toch ook samen in een roeiboot? Oei, hoor. Is